komt de toekomst van Amerika aan. Ja. Hallo, is dat de harde kern? Ja. Maar geboren en getogen? Ja, ik ben hier in Amerika? Ja, daar ben ik geboren. Dus ik hier lang in Noord geweest. Wat is er best weg geweest? Ja, ik ben even weg geweest, ja. Per jaar ben ik weer teruggekomen en ja, nou woon ik hier later in een seniorenwoning. En ja, daar heb ik het goed in mijn zin, moet ik zeggen. Jawel. En daar woont ze alleen? Ja, gaan ze alleen. Nooit getrouwd geweest? 2 keer, maar de eerste die ging er tussenuit met een andere. En de tweede die waar ik 6 weken mee getrouwd, toen zei ze van, ik realiseer dat ik met jou getrouwd ben. Ik zeg, en? Ja, maar je bent wel 9 jaar ouder als ik. Ik zeg, dat maakt toch niks uit? Kwam zo laat achter. Maar toen zei ze zo van, ja, maar je moet niet denken, als je straks oud of versleten bent, dat ik met jou ga zitten tobben, want daar ben ik veel te jong voor. En na 12 jaar was het er nog los. Die ging er tussenuit. Maar hoe lang ben je uiteindelijk getrouwd geweest dan, met die tweede? 12 jaar? Nog 12 jaar, ja. Maar ja, dan heeft het al veel geleden, hè, zo zie je het zeggen. Och, en een nieuwe wiel van gehad. En dan ben ik met niks weer begonnen, maar dan nog helemaal niks. Ik sliep op de grond. Koffiezetapparaat eigenlijk. Nog die tweede scheiding? Ja. Had hij dit gaan zoet gekleed of zo financiële bord. Oh, leuk is tot dat. op het bord, ja. Ik buurde 36.000 gulden van een baas. En, want dat bedrijf stopt ermee. En joh, nou ik een stuiver meer. Haal op. Ik zeg, toen zeiden ze, ja. Jij hebt geld, ik heb niks. Ik zeg, ik heb ook niks, maar ja. We hebben 2 kindjes. En dat geld, dat deel ik, zet ik bij allebei de jongen de helft op. Als je straks 22 ziet of 24, dan heb je een hele mooie cent. Aan mijn hoela. Die horen op alles op. Hij heeft niks meer. Ik moest de huur nog niet meer betalen. En wat? En toen stapten ze naar de rechter. En toen zei de rechter, wie woont er in het huis? Ja, we wonen allebei in het huis. Nou zit die meneer Gijsbers. Het is nu 11 uur. En om 5 uur heb je het huis verlaten. Ik zeg, ja, dat is mij goed, hoe moet ik dan in? Ja, daar ga ik niet over. Dan ben ik daar naar de woningbouw gegaan. Ik heb 's nachts in mijn auto geslopen. En ik zeg, ja, mijn verhaal zoeken door, zit de woningbouw. Ja, zit hij. Meneer, ik kreeg niet zo, dan moet hij meer zin laten schrijven. Nou, ik zeg, daar schrijf mij maar in. Maar ja, zegt, dat kan ik goed 2 uur duren, dat ik het niet. Nou, dat schiet niet op. Toen ben ik naar de gemeente gegaan. We zitten van de gemeente. Ik zeg, ik woon in mijn auto en een burger van Horst die woont in zijn auto. En dat kunnen we niet gebruiken. Maar ja, toen werd hij op schouders getikt door iemand anders. En die liepen weg. Ik heb ze terug, meneer Gijs, we zijn eruit. Ik zeg, oh ja. Ja, dus als jij zegt waar jij de auto het meeste neerzet, dan maken we daar jouw verblijfplaats van. Oh, ik zeg, daar weet ik wel een adres. Wilhelminaplein 6. Dat zijn mij. Ja, ik zeg, dat zijn jullie hier recht voor het gemeentehuis voor de deur. Nee, zeggen ze, dat kan niet. Ik zeg, volgen van een andere deur kan ook niet. Voor mijn part waar jij de auto neerzet. En 2 dagen later ook in het ziekenhuis. Komt er zo'n verpleegster naar mij toe. Oh, wacht eens even. Wie kwam ze dan 2 dagen later in het ziekenhuis terecht? Mijn rechterbeen deed niks meer. Doordat ik zo ongelukkig in die situatie in een auto. Kwam ik in het ziekenhuis terecht. Komt er een verpleegster. Kan ik ook wat aanbieden, drinken? Of ze doet maar een tas koffie. Toen zei ze, gods, je klinkt alsof het hoort komt. Daar heb ik 3 uur gewoond, zei ze. Ik zeg, dat geloof ik. Welk ziekenhuis was het dan? Venlo. In Venlo. Toen zei ze, god, we hebben ook een oorschool van 3 uur. Zeg ze, waar woon ik eerst? Misschien weet ik wel wat dat is. Ja, ik zeg, dat zal lastig, want ik woon in een auto. Ik zeg, ik ben een zwerver. Nee, ze zei, je ziet geen zwerver. Ja, ik zeg, zo is dat zo. Smiddags komt een dokter bij mij. God, zegt ze, meneer Gijs, ik heb mijn auto wel laten vertellen. Woon je in je auto? Ik zeg, ja. Dan zegt ze, weet je, ik ga jouw been opereren. Aan de bloedvaten. En dan lig je nog wel een tijdje hier. Maar uiteindelijk
moet je het ziekenhuis verlaten. Ja, dus ik had toch slecht van de thuiszorg, wat die bij jou in de jood krijgt om je been te verzorgen. Ja, ik zeg, ik heb niks anders. Ga ik eerst regelen voordat jij het ziekenhuis uitgaat. Toen kwam ik in De dokter zei dat? Ja, toen kwam ik in de pension terecht, in de Miertrek. En ik woonde door een week. En toen kwam er een brief van de gemeente. Ik moest me even melden dat ik door woonachtig was. Ik zeg tegen mijn zus hoe ik dat doe, ik had een hele op. Ik krijg een auto rijden. Deel we dat samen allemaal. Ik met mijn zus naar de gemeente. Papieren kwam meegevuld, werd terug naar de pension. En daarop komt vrouw Spreeuwenberg bij mij aan de deur. Dat was van die van de pension. Zit ze, meneer Gieders, ik heb een telefoontje gehad van de gemeente. En ik mag de route zetten. Ik zeg, wat? Ja, je mag van de gemeente hier wonen. Ja, ik zeg nog tegen die van de gemeente van, ik kan niet meer slecht boete gooien, de thuiszorg komt het bien verzorgen hier. Niks mee te maken. Gewoon boete gooien. Hebben wij ook gedaan. Ja. En zo'n ding heb ik aan meegemaakt. Maar wat heeft een dokter nou uiteindelijk vroeg geregeld? Ja, dat ik door dat pensioen kreeg. Oh, dat pensioen. Maar en toen ziet je door, ook weer goed gezet, hè? Ja. En wie is het uiteindelijk goed gekomen? Ja, toen ben ik overal. Heb ik her en der bij mensen gewoond. Ik deed op een plaats, deed ik een tuin door, was ik dan ook even gewonnen. Maar ja, die mensen hadden alleen geen familie op bezoek. Dat het toch wel privégebiedje was. En toen was mijn jongste zus. En bij die is het helemaal normaal. Hoe dat met zijn hermen gaat. En die is toen naar de gemeente en burgemeester gegaan. Of dat toch niks te regelen was. Ja, hij had de burgemeester gezegd van. Ik zal de wethouder naar de Hoenenbouw sturen. Om te kijken of dat toch wat te regelen valt. En toen kwam ik dan in een kamertje in een Brijkenstraat. En nou, ik maakte de deur op slot weer. En ik ging weer naar die mensen wat ik de laatste weken zo had. Een paar dagen later dacht ik, ik kon nog wel zeggen naar de Brijkenstraat gaan. Kom ik op die kamer. Zit de gans ook voor met krijg. Wat zit hier? Ik naar de woonbouw, zeg, moet ik dat ook nog delen met iemand? Nee, dat is van oh. Zit, kom eens mee kijken. De deur werd opgemaakt. Ja, de sloopkamer stond hartstikke vol met klei. Dus hij naar onder naar zo'n boedelander wies op de kamer werd van meneer. Nou, wie is van mij die man binnenkomt met de deur opgemaakt. Met het hok volgegoed en is weer ja. Ja, we zetten van de woonbouw, hier moet gaan niet meer dik komen. Dat is van de jong. En op een gegeven moment zien die alle morgen al vertrekken. Toen belde de woonbouw mee op. Zet die Giesbers zei dat krijg wat allemaal in die hut zie, is dat van nou. Zegt, daar leert helemaal niks van mee. Maar hij wilde dat huis niet hebben. Ja, ik zeg, dat wil ik wel. Toen had ik dat ganzenhuis. Maar zo ook niks, geen stroom in de keuken of niks. Hè. En jij hebt nog steeds geen koffiezetapparaat? Nee, hij ook helemaal niet. niks? Toen zei het... Maar vanaf dat moment had je wel een huis? Toen had ik een huis en toen begon het. Ik naar de woonbouw, ja, ik zeg, ik ga hier wel weer stroom in de keuken. Dat is wel handig, ja. Ja, dat duurt normaal in de keuken. Maar daar stond gewoon alles in de kamer. Ja, ik wil geen koelkast in de kamer. Maar we zitten van de woningbouw, we doen er niks meer aan. En over 2 uur werken we die af. Nou, ik zeg, hij toch wel op zijn minst stroom gewild. Nou, daar sturen we iemand langs. Die kwam, die boord en gaat door de vloer naar de berging. Zo'n zwarte vlijnkabel eraan. Zo, meneer Giesbers, zei ik eens stroom. Ik zeg, hij dat huis ook zo, hè? Nee, zei hij, ja, ik zeg, maar zo wil ik dat ook niet, hè? Meneer Giesbers, nee, zei ik, het stroom. En voor welke tijd praten we nou, Herman? Dat praten we dus net voordat ik hier kwam wonen. En ik woon hier alweer 10 jaar. Dus dat is alweer even geleden. Dus uiteindelijk, de Gratsen Trammeland, daar hebben ze allemaal in Horst meegemaakt. En een rustige vaarwater toch weer in Amerika. Ja. Dit huis, want dat huis, die Rijkenstraat, die hebben de gaans opgeknapt. Hè. Er zat zo'n lage rotzooi op de vloer. Van liem en van de trappen, weet wel. Die heb ik hartstikke blank geschoord. Alle verwarmingen, radiateurs heb ik, de deuren, de kazine, fijn behangen. En toen kwam die van de woningbouw.
Dit huis kwam leeg. Dit is van de Hoevenbouw. Daar is in beelden aan. Televisie. Hoi. Goedendag. En die kijkt hem eens. En die kijkt zo op de deur. Verrek, ja, dat is toch het goede huisnummer. Wat zit die gietelstem maken niet ook mee. Ik kreeg het beter terug. Als dat we het afgegeven hebben. Kijk. Maar nou, leuk van de graaf is, ze staan er nog steeds. Die huisjes? Ja, nog steeds, ja. Dus die gaan niet afgebroken, maar die worden... Die zou je 8 jaar geleden afgebroken weer of zo. Maar... En waar kent je elkaar van? Van we vroeger? kennen met Jan al zo lang. Ja. We hebben Hey, samen... wie is het, Herman, wie is het nou met bieren? Ja, dat is niet goed. Nee? Ik moet de 24 moet ik weer terug. Rico naar je onderzoek. Knij wil niet meer. De nacht doet voor de hielpijn. Met lopen. Geen lucht meer. En de longen. Ja, ja. Ja, stof en roken. Hè? Dat maakt de mens. Ja, en ik ga je denk wel kunnen weten, dus papa hij dat ook. Hè. Die hij dat ook al aan de longen. Maar dan ben je wel gestopt met roken inmiddels. Ik rook nog wel, maar niet veel meer. Ik meen toch dat ik meer schredder, maar steek kan niks doen. En ik weet goed dat het fout is, maar... Ja, ik ben er 3 jaar vanaf geweest, hè. En hij weet de winkel in Amerika. En vroeger had de check nog vuur voor de balie liggen, weet je wel. En dan was het druk en ik stond er te wachten. En ik zie dit pak checks hier liggen. Wacht verrek nog 1, weet je wel. Hij heeft 3 jaar niet meer gerookt. Toen heb ik ook eens niet meer laten. Verschrikkelijk, hè. Had het nog zin om te stoppen op 10 leeftijd? Nee, nou niet meer. Nee. Ik heb heel veel met mij gemaakt. Ook met de kinderen ook allemaal, dat toch. Maar hij is nog gewoon contact met de kinderen? Ja, met Ian nog. Mijn dochter zei toen, moe papa, ik zal je nooit laten vallen. En toen zei ik al, ja. Niet echt papa. Een paar jaar later, woonde ik hier aan, moest ik alimentatie gaan betalen. Dus ik ga niet betalen. Ik zeg, Lien, wat vind je ervan? Wat papa vindt dat je best kan betalen. Ik zeg, Lien, dan is pap zelf niks meer. Nou ja, nou in. Maar dan heb ik wel geld. Ik zeg, wat heb je dan liever, je vader of geld? Dan doe mij maar geld.